naar weer een nieuwe video. Alleen voor ons iets minder leuk. Zoals jullie weten testen wij best wel vaak dingen uit zoals lekker snoep. Nou oké, zo lekker was het niet, want de dingen waren heel zuur en zo. Of gerechten die we zelf wat minder lekker vinden. Alleen dit gaat toch even een stapje verder. We zullen het even uitleggen. Wij waren dus laatst op internet aan het scrollen en we zien ineens een nieuwsbericht dat... Ik weet niet of jullie inktvisringen kennen. Dat zijn deze dingetjes, laat even zien. En er wordt dus gezegd dat daarin dus varkensanussen worden verwerkt vanuit de supermarkt. Ja, dan gaat het inderdaad dus vooral over de inktvisringen uit de supermarkt. En de inktvisringen van een visboer of zo, daar hoort dan niet echt heel veel mee mis te zijn. Maar die uit de supermarkt, daar kan nog wat een en ander aan verwerkt zijn. Klopt. En we dachten, we laten even deze bericht ook aan jullie zien. Want... wij vinden het best wel onprettig. Wij houden heel erg veel van inktvisringen. Wij hebben op vakantie ook altijd inktvisringen. Dat is echt best wel... Ja, dit is gewoon pijnlijk om te weten. Dat je misschien varkensanus hebt gegeten. Ja. In plaats van inktvisringen is gewoon echt... Ja, het vlees van de varken wordt volledig gebruikt voor het eten eigenlijk. Dus ze gebruiken zeg maar de ribben. Weet je, ze gebruiken gewoon elk onderdeel. Dus ook de anus. Maar ja, waar gaat de anus heen? No one knows. En er wordt dus gezegd dat dat dus in een inktvisring zit. Hier is een van de nieuwsberichten. De titel. Calamaris is gemaakt van varkensanus. Er komt maar geen einde aan de fraude met als voedsel. Nu blijkt dat calamaris niet alleen is gemaakt van inktvisringen, maar ook niet van... altijd. Er komt maar geen einde aan fraude met als voedsel. Nu blijkt dat calamaris... Is het calamari of calamaris? Ik denk calamaris. Ik weet niet. Ik zeg gewoon even calamaris. Nu blijkt dat calamaris niet altijd is gemaakt van inktvisringen, maar van de anus van een varken. Gefrituurde inktvisringen zijn geregeld gemaakt van varkensanus. Dat gebeurt vooral met de calamaris van de die in de supermarkt ligt. Maar we hebben ook weer op andere sites gezien... Dat het dus niet helemaal waar is. En dat er andere troep in zit. Waarvan ze dus ook niet weten wat erin zit. Maar ja, dat het gewoon een klein beetje inktvis is met heel veel andere zooi. En dat het dan vervolgens in een ring is geperst. Oh, er stond ook trouwens ergens dat er wel ijzer in een varkensanus zit. Dus we zijn in ieder geval nog wel een beetje gezond bezig. Gelukkig. De structuur van de anus klopt ook, of komt ook overeen met wat in inktvisring zit. Dus daarom kan je het heel makkelijk zeg maar, daarin verwerken. En het is waarschijnlijk ook goedkoper, want het is afvalvlees. Ja, niet zo heel fijn nieuwtje. Nee. Maar wij zijn Maxime en Sofie niet als wij dit vandaag lekker voor jullie gaan uittesten vandaag. We hebben dus twee soorten inktvisringen gehaald vandaag. Eentje van de visboer. En eentje van de supermarkt die dus misschien wel varkensanus is. Die dus waarschijnlijk wel een varkensanus is? Ja. Die zin klopt niet. Een van de supermarkten die waarschijnlijk wel een varkensanus is. Waar waarschijnlijk een varkensanus in zit. We hebben twee inktvisringen gehaald vandaag. Een paar exemplaren van de visboer. Waar dus waarschijnlijk niks mis mee is. Of inktvisringen van de supermarkt waar misschien wel varkensanus in zit. Who knows? Deze hebben we dus bij de visboer gehaald. Ze zijn natuurlijk ook een heel stuk duurder. Ik denk dat we hier 2 euro of zo voor hebben betaald voor deze inktvisringen. Hier, zo zien ze eruit. Ja, gewoon best wel bleek. Ik weet niet of ik het al kort heb gebakken trouwens. Maar ja, het verschilt wel echt met deze. Hier zit kruiden overheen. Dat is misschien ook een reden dat het misschien bruiner is. Zullen we gewoon beginnen met... met welke gaan we beginnen? Laten we eerst met deze beginnen. Met de varkensanus. De varkensanus. De bekende, misschien wel, misschien niet varkensanus. Hij is gelukkig wel warm. Ja, ik heb hem echt net gebakken. Straks heb ik er wel een en jij niet ofzo. Oké. 3, 2, 1. Het is echt een harde structuur. Hij is heel taaiig. Ik kan je vertellen, dit smaakt niet naar vis. Maar je hebt nu ook in je hoofd dat dit varkensanus is. Ja, klopt. Het smaakt nog niet naar vis. Nee, echt niet. De lekkere variant. De hopelijk niet varkensanus. Oké. Kijk of het echt anders is. Het is veel zachter. Je ziet ook gewoon dat er vis in zit. Je proeft ook veel meer vis. Als je ziet, als je vergelijkt tussen deze en deze. Hier zie je gewoon echt een soort van een hele harde... Zie je?
Dit is veel zachter dan die. Het hoeft niet te betekenen dat het per se een varkensanus is, hoop ik. Nee, dat hoeft niet per se. Maar het is wel lekkerder. En het idee dat varkensanus is, wordt dan wel wat krachtiger. Dat het niet naar vis smaakt. En het is veel taaier. Dit is gewoon lekker. Het is echt lekker. Die niet. Wat we nu eigenlijk een beetje kunnen vaststellen hieruit is dat deze overduidelijk taaier is dan de variant van de visboer. En dat de varkens... Oké, dat is eigenlijk geen varkens. Dat de invisring uit de supermarkt... Dat die gewoon... Het smaakt gewoon veel minder naar niet, vis. Ja, het smaakt niet echt naar vis. Het is gewoon heel krokante lagen met iets erin. Kan niet plaatsen wat daarin zit. En of het een varkensanus is... Ik weet niet. Ja, ik weet niet hoe dat zou smaken zonder, zeg maar... Krokant. Ja, ik weet het ook niet. Maar ik weet niet of we nu kunnen uitsluiten of het echt een varkensanus is. Maar vies is het wel. Dus ik vind het niet heel lekker. Het is niet vies. Ik denk als ik zin heb in inktverzinningen, dat ik ze niet in de supermarkt ga kopen. Nee, deze zijn echt gewoon veel knapperiger. Dus ze zijn gewoon wat taaier. En dan ga je helemaal over nadenken dat het niet goed zit. Zullen we nog een hapje nemen? Nee, ik wil niet. Oké, één hapje voor show. Maar hij is echt taai. De smaak is echt gewoon puur frituur. Ja, echt. Het proeft gewoon alsof je iets uit de frituur hebt, maar je weet niet echt wat. Dat, letterlijk. Vinden jullie nou wel de invisseringen uit de supermarkt lekker? Laat het even weten in de reacties. Laat ook even weten of jullie denken of daar een varkensanus in verwerkt is. Want wij kunnen het ook niet echt uitsluiten. En het nieuws zegt van wel. En we hopen het niet, want anders heb ik heel mijn leven varkensanus zitten eten. Ja, of niet. Of we hebben geluk gehad, omdat we het buitenland op hebben gegeten. Ja, dat kan. Ik hoop het. Leuk dat je keek naar deze video. Laat even in de reacties weten wat wij de volgende keer moeten uittesten voor jullie. En dan zien we jullie weer bij de volgende video. Inderdaad. Doei doei!